De Jippe Losspullen die gaan ik bij massaal in première. Dit hier binnen er een stikkerstolven in Friesland. Deze en na weken willen wij een peer ervan chillen, zodat je wat een idee krijgen wat er te reden is. En misschien een karmaatje, want overal heen dat het ik wel een beetje hoe dreun, maar waar weet. We beginnen met die van Langwar en van Austernijengeer. Bij de klokkenstoel van Austernijengeer, op een ontrommeld Sjerkenhof, mooi grote statige biemen eromheen, wordt repeteerd van Teertske. Dit Jippe Losspul is een bewerking van het boek Om Teertske van Klaas Jansma. En het begint voortelspannend. Teertske. Teertske. Oh nee. En dan bad het dat Teertske samen op een dag die voor het onrecht leidt. En dan krijgt de vraag, waar had het die? Wil je op de hechten dat je van binnen een oren relatie op mij houden? Ja, dat wist ik. Had Teertske jou voor de tweede keer al wies? Nee, zou je dat? Verhouding. Ze hing geen verhouding. Durk had jij iets verkering met haar haan en ze bleef vreemd uit elkaar ging. Ze wonen nog wat dingen bepraten. Hij had alles met mij online. Oh, dus wist ik dat hij jou naar Italië. Nou nee, dat wist ik niet. Of het de boerman, de boer er wat mee te krijgen. Opvallend bij dit stuk is het decor. Ik heb wat maatje litten van stijgermateriaal. Want Teertske gaat ik over de deer. En het stijgermateriaal is koud, is ijzer, is nikkel, een grieze kleur, grauw. En het is helemaal transparant. Dat is eigenlijk een beetje wat ik in dit decor hoop je te zien. De verste paden, de inzemes van het oneindige wat er boven zit. En het wandje van de klokkenstoel is haast als een soort wanne van Petrus van joh maar net leugen, want het is ook een verhaal waarin allemachtig stiegt het. En wat is weer en wat is net weer. Daar gaat het scoren. Alle auto's in volgorde. Waarom moeten mensen naar Austernijengeer komen? Nou, omdat het een super prachtige locatie is. Ze moeten de auto in Boerenveeldel zetten. Ze rennen een sintelpaadje del. En dan komen ze op een plakje met een liedsterpje erbovenop. Een klokkenstoel die prachtig verstoppen is achter een decor. En het neemt je mee in een verhaal. En alles wat je hier zegt, dat krijg je vergeet, want dat is al hier van de raad. Op een oormooi plakje in Friesland speelt het muziektheaterstuk On de Mar van Langwar. Maar of dat is een mooi blauwe is nog maar de vraag, want een Amerikaanse zakenman wil van het dorp en de wielen een pretpark maken. Een boer en de bewoners binnen daar net blij mooi. Rook trekt langzaam in vage pluimen op. Wij zijn verbijsterd en we slaan ons voor de kop. Blinde waren, nu zien we wat je doet. Jij gooit de wielen dicht en wij drinken je bloed. Jij gaat eraan en wat er van je over is, gaat weer de wielen in als voedsel voor de vis. Rook trekt langzaam in vage pluimen op. Wij zijn verbijsterd en we slaan ons voor de kop. We dachten dat je onze hand was. We dachten dat je van scootjes wielen hield. We dachten dat wat je deed briljant was. We geven toe, we voelen ons gedaan.
blijven. Wat ook niet naar de kant. Het podium is een stuk loon bij de Moene en de waterkant van de Mar. De vader zielt van alles voorbij, maar dat houdt een groot risico in mooi het waar. Dus er zijn hele protte waterscènes wat het moeilijk maakt. Het waar kerst net regisseren. Vooral omdat wij afhankelijk binnen van de wien. Hoe moeten we zeilen? Dus daar heb ik echt palavers van tevoren, maar discussies. Er werd uitsprutst, maar de jonkjes van de optimisten. Oké, de wien komt nou van deze kant, dus I'm ook geen die. Dus er wordt echt er binnen verschillende scenario's schrouwen op elke weersomstandigheid. Want het hier belospult door gelinnig lang water is mooi. Net elke nien praat Fries in het dorp en daarom is het stik tweetalig. Elke nien die het mooi van voor het een rol krijgen. En dat maakt het superleuk, ik voor het dorp. Want iedereen kent iedereen. En wat ik bijzonder vind is dat iedereen daar toch boven zichzelf iets stijgt. Hoe is het afgelopen? Je sollicitatie bij Rank Xerox? Ze hebben me niet uitgenodigd voor een tweede gesprek. De reden hebben ze me niet gegeven. En T-Mobile? We waren met z'n tweeën over. Maar ze kozen voor die ander. Een vrouw. Waarom moeten mensen komen te zien? Het is een stuk met humor erin, met dramatiek erin. Maar ik met allemaal boten erin. En protte verrassingen. En ik zelf ben heel erg blij met de plots die erin aanbracht. Want als je het net aankomt, is een grote verrassing. Het is heel spannend, dus ik zou zeggen, kom zien, want het is echt de moeite waard. Spietig nog bereikte uw familie het bericht dat alle kaarten voor deze voorstelling uitverkocht binnen.